Oké, ja jongens, de volgende gasten. Ja, die zijn uit Landgraaf. Hans vaker hij afmorgen sleten verblijven toch een beetje in Landgraaf. En ik heb begrepen dat die nu met een soortement van orkest binnenkomen. Het is ongeveer 4 meter vlees wat hij aan kan lopen. Ja, ik ken het niet, zie je, jammer. Ja, ik ook niet. Maar ze hebben me dat ooit verteld. En wanneer hij tegen mij kallen en nu tegen dicht ook, dan komt het allemaal van boven. Zo moet ze een beetje vullen. Duo Cortisone! Daar komen ze dan. Oi. Dat ken dat ook. Goeiedag samen. Goedemiddag. Ja, poppetje. Hallo. Ramon, de Marcel. Ken je met die kist het podium op? Geet dat goed? Ja, dat geeft. Prima. Voorzichtig moest nu naar boven, denk ik. Cortisone. Oh, die kist kunt nog gaan niet. Kunt nog gaan geen kist. Oh, oké. Ja. Ja, dit is allemaal geregeld, jongens. Alles is voorbereid. Het allerbeste al af op RTV Parkstad. Wie is het middag? 10 jaar, volgend jaar. Of tenminste, ja, eigenlijk dit jaar. Dadelijk ben het nieuwe seizoen alweer. Ja. Dan is het 11. Wie is het nu? Ja, goed, prima. Ja. Drukke dag. Ja, snap ik. Optochten en zo. Verplichtingen. Want moet hier ook nog het ambtenarencarnaval in land gaan? Nee, we zitten bij VVS's, we hebben de voetbalclub. Oké. Dus daar zit voor dit jaar net bij... Eigen voetbalmiddag, uitroepen van de Prins vanavond, morgenmiddag de Kingermiddag. Dus van het programma van volstoren. Alleen op een andere manier, weet je. Ja, fantastisch toch. Dat heet toch ook 10 jaar Cortisone. Ik weet nog wie het allemaal begon, 10 jaar geleden. Ja. En dat is hij eigenlijk een beetje ongeveer begonnen. Wat, ja, toch? Zeker. Ja, dat klopt. Wie had nu van Uggen een microfoon? Want ik ben aan het hengelen wie een oude vusje. Ik ga een microfoon, dat weet ze nog niet weer. Ja, toch? Oh, dan vallen 2 in. Prima. Fantastisch. Ja, goed, leuk dat het goed met de geet. En dadelijk, want dat 11 jaar is, dat is het komend seizoen, dat weet helemaal bijzonder. Goed lekker op het podium, goed lekker staan. Dan bühne vrij, dan laten we even met rouw. Al voor even pauze. Kan ik even naar de markt kijken? Dat doe ik al de hele dag. Ja, dat valt me goed. Dat kan ik net eens zetten. Dat gaat Nou, jawel, valt wel met, Mark. Ja, het gaat wel. Oh, er is zo'n microfoon. Heel dat goed. Daar stel ik me ook erop. Ja. Oei. Doe over dit zitten. Bij een gewichtig optreden, had ik het idee. Goed. Nee, we zijn gek. Even tussen de moord pakken. Het is een thuiswedstrijd, maar het weer een feestje. Dus laat ik huren voor Duo Cortisone. Hey, laat maar komen. Dan gewoon van Schaas geven. Ja, want die hand dat zuilen in de been. En als een maagdelijk kan ze geen. 4 handen op kolder en de kop. Uit naar de vaste lopen vast weer op. Nu pak ik alle lui bijeen. Maak polonaise achtereen. Het vaste lovensvirus had ons weer bestret. In de stiek van het jaar, aan 4 een morgen. Ons kan niets meer helpen, dat kunt nog nooit meer goed. Dat vaste lovensvirus zit al in het bloed. Hey, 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 hey. 4 handen, kolder en dokkel. Uit naar de vaste loven pas weer op. 4 handen zuilen in de been. En onze maagdelijk kan ze geen. Uit naar de vaste loon was weer op. Nu pak ik alle lui bijeen. Maak polonaise achtereen. Wir schikken geen tabletten, maar pakken onze beer. Vullen ons gaan schaam, maar gewoon toch flink een keer. 4 nummer er nog 1 en kijken wie het geeft. Alleen het herregutje met wie het met ons steekt. Hey, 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 hey. 4 handen, kolder en dokkel. Uit naar de vaste loven pas weer op. 4 handen zuilen in de been. En onze maagdelijk kan ze geen. 4 handen, kolder en dokkel. Uit naar de vaste loven pas weer op. Nu pak ik alle lui bijeen.
zich alle nu bij je. Maar Polonaise achtereen. Hey! Dankjewel. Dank je. Ik ga het weer niet zwaar, net dan niet. Laat maar storen. Bij ons volgende lied is een mix. Hopen we dat er alle nu met kan doen. Zeker, die kennen die alle nooit. Kom Gert naar vuren. Pak ik in de arm. Zonken lekker met. We bouwen het Gert op. We zonkelen nog iets sneller. En dan nog het taak eraf. Laat maar komen. Hey! Kom zonkelen, richtig met ons met. Het is toch egal, wanneer we dit zit. Want oud of jong, krank of gezond, alles dit met. Kom schoengelen, richtig met ons met. Geniet van het leven, zolang het kind. Maak spas en plezier, doe eerst toch maar eens. Want straks als het te laat is, dan rust de spietel van. Geniet dus van het leven, zolang als het nog kan. Wie schoen ons Limburg is? Wie schoen ons Limburg is? Begrip toch niemers, als alleen de Zuiderling, de Limburg lief is. Want door de jaren heen bleef Limburg onbetwist. Dat stukje Nederland, dat het schoonste is. Want door de jaren heen bleef Limburg onbetwist. Dat stukje Nederland, dat het schoonste is. Oom papa parara, oom papa parara, oom papa parara. 4 €, schoot, 4 €, prima. Geen met plezier, gemeen op Galantina. Weer van het gooie leven hield, is door Esther Gert de Vierenveld. Lekker genieten aan de rest, door hebben we China. Parara, hoem papa, parara, hoem papa, parara, hoem papa, parara. Het Reuzenrad. Reuzenrad, rij maar door. Laat mij genieten en nooit meer vergeten wat ik verloor. Reuzenrad, rij maar door en laat mij zweven, want zo is het leven. Reuzenrad, kom rij toch door, want zo is het leven. Reuzenrad, kom rij toch door. Nog ontverget vlot. Hey! Als ze mij versteest, dan kan ik plat tegen ik. Dan zijn we ons zo eigen en zeker doe en ik. Kan ik die gette vlot in een gekke bui. Vroeg ik dan gerust, reis ik dat nog eens opnieuw. Maar als ze mij versteest, dan kan ik plat tegen ik. Dan zijn we ons zo eigen en zeker doe en ik. Dan zijn we ons zo eigen en zeker doe en ik. Doe kind smeek, tralalala. Doe kind smeek, tralalala. Doe kind smeek, tralalala. En nog veel meer. Doe kind smeek, tralalala. Doe kind smeek, tralalala.
is Willy Willy met zijn Willy Willy. En hij vuurt alleen de strongen op en af. Ja, daar is Willy Willy met zijn Willy Willy. Wat is der Willy braaf? Ja, daar is Willy Willy met zijn Willy Willy. En hij vuurt alleen de strongen op en af. Oh Hanne, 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 Hannelore, ich hab mein ganzes Herz an dir verloren. An dein wunderbares Dekolleté, ja der ist spitze, der ist ja ganz okay. Oh Hanne, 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 Hannelore, ich hab mein ganzes Herz an dir verloren. An dein wunderbares Dekolleté, ja der ist spitze, der ist ja ganz okay. Elena, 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 ah, Elena, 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 ah, hier wird tam gemacht, hier werden niet gekraakt, hier komt bange van het dag, hier is tam. Hier wird het vuil geraakt, met alles wat maar leven mag. Ja, daar kennen we het van, hier is een moord tam. Hier werd tam gemaakt, hier werden niet gekraakt, hier komt pannen van het dag, hier is tam. Hier wordt het vuil geraakt, met alles wat maar leven maakt. Ja, daar kennen we het van, hier is een moord tam. Ja, daar kennen we het van, hier is een moord tam. Hey! Dankjewel. Dank je. Ja, nu kan het schönste liedje doen. Ik kan er bij zitten. Had natuurlijk gedacht, we komen niet met die kees. Ja. Dat is wat de Marcel zei, nu kan er eindelijk eens gaan zitten. Dan snakken we maar door. Het schönste liedje, zeg ik maar. Ik kan er op de kees zitten. Maar we hadden een liedje geschreven en het gaat over die kees. Ja. We houden een link erop, maar we zitten ook erop. Ja. Even wachten. Ja. Nummerplaatje. Kijk even de zaak een beetje opgebouwd krijgen. Ik zei het al. Wat is zo'n gezangensvrouw? Du zit op die Schweierman, had Mark van mij verteld, wa? Die ligt onge in die kist. Nee, toch? Ja. Oei. Ja, doe voorzichtig. Soundcheck, ja. Sla hem op de zak, jong. Kom. Sla hem op de zak, jong. Nee, is mij te bieden, maar ik moet naar vuur. Ik kom in. Ja, ik kom in. Prima. Ja. Laat maar staan. Even bijkomen. Ja, laat maar komen. Zet, dan moet iemand staan. Vier oude heen richting op die kist. Zijn vroeger dat het wel vast te loven is. Daar zijn 4 knatschijken door kop. Houden op een kist en zitten bovenop. Met voet en platenhang brengen we heel vast te loven weer op gang. Als Chantal nu geen gemis. 4 houden richtig op die kist. Met voet en platenhang brengen we heel vast te loven weer op gang. Als Chantal nu geen gemis. 4 houden richtig op die kist. Links en rechts begin maar met te houden. Loop gewoon en steek de hengen, zoek de mouwen, flink hel. De moest de vaste loven vullen.
mis. Wir hauen richtig op die kist. Met voet en platte hang brengen we heel vast de lovend weer op gang. Als je daar nog geen gemis, wir hauen richtig op die kist. 3 keer links en 3 keer rechts en 3 keer links en 3 keer rechts. Met voet en platte hang brengen we hele vaste lovend weer op gang. Als Chantal nog geen gemis, we houden richtig op die kist. Met voet en platte hang brengen we hele vaste lovend weer op gang. Als Chantal nog geen gemis, we houden richtig op die kist. Met voet en platte hang brengen we heel vaste lovend weer op gang. Als Chantal nog geen gemis, we houden richtig op die kist. Met voet en platte hang brengen we heel vaste lovend weer op gang. Als Chantal nog geen gemis, we houden richtig op die kist. Nog 1 keer! Met voet en platte hang brengen we hele vaste lovend weer op gang. Als Chantal nog geen gemis, we houden richtig op die kist. Met voet en platte hang brengen we hele vaste lovend weer op gang. Als Chantal nog geen gemis, we houden richtig op die kist. Op die kist. Dankjewel. Dank je. Fantastisch, mannen. Erkende opzorg, hou me even solidair met ik verklaard. Hoor, even gaan zitten. Ja. Dan heb ik geen kist om op te vegen, maar goed, dat man niet doet. Nou. Duurkortisone giet zich nog even nog een druppje er tegenaan werpen. Want jongens, je had het wel verdiend. Want de vaste lovend gaat beginnen en dan houden we op de kist. Ja. Zo simpel is dat. En 2 kisten erbij. Ja, hier loddig in ieder geval net kisten. Nee. Wat een humor heeft die man, hè? Hey, we wensen u als Duurkortisone allemaal een fantastische vaste lovend. 4 handgeiten drinken, 4 zand, kop in de nak en schön vaste lovend. Wow, laat ik huren voor de kortisone, maar Mark. Ja. Antti, moet ze nog het van vinyl? Ja, ik ga ook voor u speciaal Maastrichter Gijs, de leedjes uit de oude doos. Eigenlijk moet het dus uit de oude kistje. Ja. Jongens, heel veel plezier ervan, geniet ervan. Ja. En er staan ook al die songs op die hij ook allemaal had gezongen. Is de ganze weet je wat het is, maar ik ken hem niet in een cd-player, dat is veel te groot. Ja, ik ga ook eens in de grote. Wie moet ik dat kweer erin? Leg hem in die kist zo lang. Dat past er wel. In die kist past er wel, denk ik. Bij de RD4 steed beslissen een oude pick-up voor u. Hartstikke bedankt, Duurkortisone. En beste deze keer. Ja. Duurkortisone, Marcel Armand. Leuk, dankjewel. Succes.